Goedenavond, u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag, tweede Pinksterdag, 24 mei. 4 bunkers bij Koudekerke zijn beklad met gele Davidsterren met daarin COVID geschreven. De Davidsterren verwijst naar de Jodenvervolging in de Tweede Wereldoorlog. Tegenstanders van de coronamaatregelen en vaccinatie vergelijken de antivirusmaatregelen regelmatig met de Jodenvervolging. Eerder werden ook al bushokjes beklad in Koudekerke met dergelijke verwijzingen. De politie ontdekte de bekladding bij de bunkers vanmorgen en spreekt zich uit. Om op deze manier je standpunt duidelijk te maken is misselijkmakend, zeggen ze. Ja, dit zijn de kleedkamers. Zoals je ziet, ja, het ziet er gewoon echt verpauperd uit. Dat moeten we gewoon niet willen. En ook voor het zicht, voor onze bezoekers, is het gewoon heel belangrijk als het er gewoon een beetje fatsoenlijk uitziet. Poppodium Brochem in Zierikzee is nodig aan renovatie toe. Maar dat kan niet voor niks. De kosten worden geraamd op 3,1 miljoen euro. Ik vind het allemaal wel meevallen. En als je bedenkt dat de gemeente al tientallen jaren geen geld gestoken heeft in dit pand, dan kun je je voorstellen dat er wel een keer geld achteraan moet. En cultuur is gewoon heel belangrijk. We zijn hier in de toiletgroep. En het gebeurt voornamelijk wanneer we open zijn dat er een enorme rioollucht opspeelt. En dat is gewoon heel hinderlijk. D66 vindt Brochem dus een miljoeneninvestering waard. Maar andere politieke partijen in Schouwen-Duiveland denken daar toch wat zuiniger over. De gemeenteraad moet nog over het plan beslissen. Een mogelijkheid is ook om de oude schuur helemaal af te breken en een mooi nieuw poppodium op te bouwen. Aan de andere kant heeft zo'n schuur ook wel wat. En we zitten op Schouwen-Duiveland. Het is natuurlijk toch een plek waar heel veel mooie oude panden staan. En ja, ik koester ze. Elk voorjaar duikt hij weer op, de eikenprocessierups. Het insect is niet zo geliefd omdat de brandharen voor huidirritaties kunnen zorgen. De laatste jaren was er veel overlast. Nederland is een gecultiveerd land en ik denk dat wij daar iets te ver in doorgeschoten zijn. Door het beleid wat we de laatste decennia hebben gevoerd in Nederland, het eenzijdige aanplant, alleen maar één soort eiken in de straten. Maar ook hoe we het beheer van de bermen doen, zien we dan dat soort probleeminsecten gewoon op de voorhand komen. Lima Grain in Rilland heeft een zaadmengsel ontwikkeld dat de eikenprocessierups op een natuurlijke manier moet bestrijden. Het zijn geen wondermengsels, het lost het probleem niet gelijk op. Als we specifiek kijken naar het eikenprocessierupsmengsel, daar zitten meer soorten in, schermbloemige. Dat zijn eigenlijk de trekkers voor de natuurlijke plaagbestrijders van de eikenprocessierups. Als de gaasvlieg, de sluipwesp, bepaalde soorten wansen, die parasiteren in de rupsen en natuurlijk insecten trekken vogels aan. En ook die zijn dol op de rupsen. Hoewel de eerste eikenprocessierupsen alweer zijn gesignaleerd, is Jan Krijnen positief gestemd. We hebben natuurlijk piekjaren gehad, maar de meeste gemeentes hebben wel een plan op tafel liggen. Van gemeentes die al jarenlang meer inzetten op kruidenrijke bermen, zien we gewoon dat de plaagdruk van de eikenprocessierups lager is. Strandpaviljoen Bargoed bij Perkpolder gaat binnenkort weer open, maar wel in aangepaste vorm. Daarvoor zijn de voorbereidingen in volle gang. Ja, we hebben natuurlijk helaas de brand moeten afbreken, dan opnieuw asfalteren, ondertussen containers omgebouwd, foodtrucks gemaakt, alles ingericht om over 2 weken te kunnen opstarten. Dus we starten Bargoed, Ghost Festival stijl, alles buiten helaas, maar we gaan er een fantastische mooie zomer van maken. Op 18 april brandde het strandpaviljoen op de dijk bij Perkpolder af. De oorzaak is nooit bekend geworden, maar waarschijnlijk kwam het door kortsluiting. Het was een zwarte dag voor de eigenaar. Ja, ik ben nog nooit zo van de kaart geslagen. Er zijn eigenlijk geen woorden voor, je weet niet wat je meemaakt. Als de werkzaamheden volgens plan verlopen en de weergoden het toestaan, gaat het paviljoen in de aangepaste vorm over 1,5 week op 4 juni weer open. Het is continu wel dubbel, maar ik heb er vooral heel veel zin in om iedereen weer gastvrij te ontvangen en te kunnen laten genieten van Perkpolder. Want het is zo fantastisch mooi, dus ik zal blij zijn als iedereen er weer is. Daarnaast wordt er door de eigenaar al vooruit gekeken en komt er nieuwbouw na de zomer. Maar het is nog onduidelijk hoe dat eruit gaat zien. Ja, we hebben nu wel even terug alle kaarten op tafel gelegd om toch weer alle facetten te bekijken. Het kan zijn dat we het exacte pand terug herbouwen, maar het kan ook best zijn dat we een andere variant neerzetten. Het zou zomaar een nieuwe traditie kunnen zijn. Klederdrachtdag in Westkapelle op tweede Pinksterdag. Museum Het Polderhuis, dat in het dorp zit, deed de oproep om vandaag Zeeuwse klederdracht te dragen. Om te laten zien dat je trots bent op Zeeland en ervoor te zorgen dat de Zeeuwse klederdracht niet verloren gaat.
Deze kleindochter en oma gaven er gehoor aan. Er is hier een hele mevrouw op het dorp die dan nog wel eens buiten komt en nog eens een boodschap doet. Nou ja, die is ook rondom de 90. En ja, voor de rest is er niemand meer. Dat gaat natuurlijk gewoon verloren. En wij proberen toch met koord nog een beetje in stand te houden. Het is toch wel iets van vroeger wat iedereen deed. Dus ja, het is wel leuk als dat gewoon weer terugkomt. Ook onder de jongeren en zo. Ja. Mevrouw Slabber is voorzitter van het Westkappelskoor. Alle optredens die zij doen zijn in klederdracht. Dus zij loopt er vaker in rond. Voor kleindochter Sophie is het de eerste keer. Ze zei, ja, moet je echt een keer doen, dat is leuk. Dus ik dacht, nou ja, gaan we een keer doen. Gisteren heb ik er toch veel moeite voor moeten doen, hoor. Voor de eerste keer met zo'n streng haar en je moet muts ja goed past. Dus dat viel nog niet mee. Ja, het is apart, even wennen. Maar ja, op zich, het zit wel goed. Op de oproep kwamen zo'n 40 mensen af. Het werd vandaag in de middag ietsje beter, maar toen was het niet helemaal droog met enkele buien. Maar het echte donkere beeld was er vanochtend met de passage van het groot regenfront. Op veel plaatsen viel zo'n 5 mm. En dat maakt totaal op de meeste plaatsen deze maand meer dan 70. En er komt uiteraard nog wat bij de komende 3 tot 4 dagen tenminste. Vanavond en vannacht in ieder geval, want verspreid komen regen- en onweersbuien voor. Vannacht valt er vooral in de kustgebieden af en toe wat regen. En de minimumtemperatuur ligt rond 8 graden. Morgen zijn er verspreid ook buien, met kans op onweer, maar ook is er een beetje zon. Het is ook een koele dag met maximumtemperaturen van 12 tot 14 graden en windkracht 4 tot 5. Op de Schelders en aan zee af en toe windkracht 6. Woensdag is de buienkans ook vrij groot. Donderdag neemt die wat af, maar dan is de wind gedraaid naar het noordwesten en dan wordt het nooit warm en stabiel. Pas vrijdag en volgend weekend zal de wind gaan draaien en dan gaat ook de luchtdruk omhoog. En dat betekent meer kans op droog weer en ook meer zon. En tot zover. Hierna kunt u nog kijken naar Regionet met de opmerkelijkste verhalen van de andere regionale omroepen. En natuurlijk ons terugkieken. Nog een mooie avond.